ben geboren op Curaçao. Hoe lang geleden ben je hier naartoe gekomen? Nu ben ik 23, dus ik ben 19 jaar geleden ben ik gekomen, of 18 jaar geleden ongeveer ben ik gekomen. Ben je van mening, net als de burgemeester van Rotterdam, dat de Antillianen een laag IQ hebben? Nou, ik vind het ten eerste, hoe kan ik het zacht uitdrukken? Ik moet zeggen, voor iemand van zo'n niveau, want niveau zit ik ook een beetje te twijfelen of het ook wel hoog is, maar voor iemand die zo'n functie heeft om zich zo uit te laten over bepaalde dingen, dan denk ik van je zou beter moeten weten. En over het lage IQ, nou als je gaat kijken, er staat nergens vastgesteld dat Antillianen een laag IQ hebben. En we zitten nu ook niet meer in de jaren, weet ik veel, we zijn al echt een paar jaar verder. En als je gaat kijken, dan vind ik niet dat Antillianen het minder goed doen dan een ander volk of zo, snap je? Dus dan vind ik vind het onterecht dat hij dat zegt. Want hij kent niet alle Antillianen, toch? Hij heeft een paar gezien en dan denkt hij van alle Antillianen zijn zo. Dus ik weet niet of ik mijn mening mag geven. Ja, ik denk goed dat je het doet. Dan mag hij dat van een Antilliaan horen. Ja, ik denk... Andere Antilliaan. Ja, een andere Antilliaan inderdaad. Want het is niet zo dat als je zegt Antilliaan, dat alle Antillianen hetzelfde zijn. Ik bedoel, het verschil moet er zijn. En het verschil is er ook. En het is hetzelfde dat je zegt bijvoorbeeld dat alle Marokkanen criminelen zijn. Ik bedoel, je kent niet alle Marokkanen toch?